Hey, doe! Hij is een goede vakantie, hoor. Ik ga je wel een beetje mist, ja. Maar we beginnen weer plat voor, want het is weer tijd van check. Moord is de best. Check, shock en ontdek. Politiek en macht, dictators en verkiezings. Daar gaat het nice over deze dagen. Haast vanzelfs de beelden over Libië en Egypte. Maar wij ben druk dwanen met de politiek. Nou ja, die huid en mem, want zij maakt straks stemmen voor de provinciale statenverkiezings. Aanzend alles hierover. Aliet is ik weer voor u op paard en we hadden een hele schiemerige reportage. En we gaan nice over de digiboerd. Maar eerst dat nice uit eigen provincie. Maar deze dobbelstien wetten de begin in de 3e eeuw na Christus. Ik ben uitzichtje. En toen rond ik in het land en dan zag ik daar een steentje liggen. Ik denk, hé, dit is wel een heel vreemd steentje. En zo pakte ik het beter. Ik denk, het ligt wel een dobbelsteentje. Dus dat is mij geen. Hoe bijzonder is deze dobbelsteen? Al vanaf de Romeinse tijd kennen we die dobbelsteentjes. Die werden van been gemaakt. En dit is een heel bijzonder, omdat deze in klei gebakken is. Maar je praat dan toch wel over een aantal 100 euro's. Zeker wel. In de zeehondencrash in Pieterburen had het smoordrok met het verzwargen van zieke zeehondjes. Er binnen al zo'n 1200 binnenbracht. Dat is liekevolle als in heel 2009. De zeehondjes hadden door de versmarging van de Waardzee hield het minder weerstaan en werden gauw ziek. Deze zeehondjes binnen ziek worden doordat ze besmet binnen met een longworm. Na 3 maanden binnen ze opknapt en kennen ze weer waarom in de Waardzee. Wat moeten al die mensen hier dan? Even vragen stellen, tante. Zingen voor je. We mogen zingen. Nou, al die mensen binnen daar omdat vrouw Druisma 109 jaar worden is. Ze is de oudste vrouw van Nederland en woont in verzorgingstehuis De Hofwijk in Ljouwert. Vrouw Druisma is nog redelijk zoen, maar ze jet en ze sjocht min. Deelnemers klaar? Bij Bennenborgerij de Naturij in Drachten kon Ben vorige week een meidwaan aan een trapautorace. In 2 categorieën waardrijden. Ben van 4 onder mijn zoon hier en Ben van 8 onder mijn 12 hier. Deelnemers klaar? Start! Jeannette vertelt hoe het parcours weer. Eerst ben ik eens achter en nu ben ik weer zo, ga ik weer denken. Dan ga ik weer snel hier en dan ga ik vertellen. Digitale skwalboeren. Haast alle skwallen had deze dingen, maar binnen was zo goed voor de eren. Verknoeist in eren dan net maar. Ja, want er schijnt te licht op het bord en dat is heel irritant dan. Ik zie die letters wel, maar dan niet goed. Als we dan tv aan het kijken zijn, dan kan ik het niet goed zien. Dan gaan mijn ogen heel pijn doen. Stel als je gaat schrijven en je staat er heel dichtbij, dan zie ik het wel een beetje verkleuren. Maar het is wel handig om filmpjes van YouTube te laten zien. Als ik hier 's ochtends in de klas kom en dan kijk je net naar het digibord, dan heb ik er wel eens last van. Dat het prikkelt, maar heb ik daar ook geen last meer van als je nou weer begint of na de pauze. Ja, het is wel heel erg handig, maar ja, soms doe je ogen er wel best pijn van. Op zich zie ik het wel gewoon goed. Ik zie de letters wel goed. Alleen met filmpjes zie ik het wel een beetje wazig. Maaike Kuipers uit groep 8 van basisschool tussen de Singel uit Oosterwolde het een afspraak maken met een orthoptist. Wist u wat een orthoptist is? Nee, ik wist het ik net. Maar een orthoptist is iemand die werkt in het ziekenhuis, een vrouw of een man die het in eigen checken kan om te zien of ze het nog wel goed doen. Dit is een bal met een hapje eruit. Kun je hier ook zien waar de hapjes missen? Maar een 3D-bril kan Maaike cirkels zien dat een hap uit is. Wij kunnen ze zo zonder die bril net zien vanzelfs. En probeer om je hoofd stil te houden. Een orentest is om het lampje te volgen dat de orthoptist in de hand had. Komt hij naar je toe? Blijf maar kijken. Prima. De bovenste rij. Dat staat daar.
En dan het lezen van een soort letters. En weer had Maaike een bril op. Maar door deze bril kist maar mooi één eeg zien. Heel tijd worden de tekens lietser en Maaike moet haar behoorlijk inspannen om dit te zien. En de laatste. Alle resultaten worden in de computer opslaan. Je hoofd helemaal achterover doen. Voor de laatste proef krijgt Maaike wat verdavingsdruppels in het eeg. Nu moet ze eerst 20 minuten wachten en dan komt de laatste meting van haar eigen. Maar die digitale squalboeren, wat vindt de orthoptist ervan? Nou ja, ik denk wel dat het soms moeilijk is om het echt, om de lietse lettertjes goed te zien, inderdaad. Ja, maar het is net zo dat je van digibot nog slechte eigen krijgt of jij er een bril matten of daar toch een bril matten. Dat is net zo. Wat ik ervan weet is dat alles kun je erop zetten. Hè? Al je soorten plaatsjes, websites. En ja, misschien toch ik wel dingen maar je krijgt wat minder handige kleuren, maar je krijgt wat minder contrast. Durkje Elzinga liet zien wat het verschil is als het kleuren op het digiboerd sjost die het veel binnen en te min verschil ha, te min contrast. Dan kun je wel heel duidelijk zien dat het op die met lege contrast sneller de lietse lettertjes minder duidelijk binnen. Maar als je iets nou in de klas niet goed zien kennen, en dat is van nou klas 1, van groep 1, tot groep 8 is dat al aan de hand. En je zit er heel te te kniepen en te dwan. Ja. Knoei je dan je eigen, niet? Ja, ik zou net weten hoe. Ja, want een eeg kan op zich net echt daar slecht van worden. Je kan er dus alle soorten klachten van krijgen. Bijvoorbeeld het branderigheid en de trin en de pinehollen. Maar het eeg zelf, ik kan me net voorstellen hoe het een eeg echt kapot van zou gaan. Of, dat leeuw ik net. Kijk maar recht naar voren. Na je druppeling van de eigen van Maaike binnen de pupillen in haar eigen heel grut worden. En nu kan de orthoptist precies meten hoe goed of hoe min haar eigen binnen. En daarna komt de uitslag van Maaike. Moet ze straks een bril hebben om naar je digiboer te zien? Het apparaat meet +1. Dus dat betekent eigenlijk dat je ogen helemaal goed zijn. Dus je hebt geen bril nodig. Dus ik denk dat je soms niet goed kunt zien op het digibord. Ja, dat toch te maken heeft met, eerder toch met het digibord en met jouw ogen. Oké, Maaike, dat is tenminste duidelijk. Op onze huispagina kun je reageren op de vraag: wat vies je van het digiboerd? Ongeveer 2 treden wie positief, maar 1 treden had het wel eens lastig met het digiboerd, omdat ze net alles goed zien kennen. Nou ja, misschien moet ze wat helderder of moet er wat meer kleur in het scherm. Of moet gewoon de gordijnen dicht, als de zinnenbord skient. Zo. Het is nog altijd geen maaitijd, maar boeten is al lied. Ha, lied. Hallo, Do Reinoud. Hast u het al die 2 stiks fruit en grien te horen? Goed zo, jongen. En hast u die er wel afvregen met al dat verse eten bij komt? Nee, hè? Want op het loon, daar groeit nog geen sla. In de biem hing je nog geen appels, lid stenen, banaan of ananas. Nee, al dat eten komt overal bij en ze samelen het in Sint-Anna-parochie. Belangrijk dat we het hele hier toch, van sinaasappels tot appels tot een ananas, dat we dat hele hier toch keertje kunnen. Waarom wachten we dit gewoon tot het meidier wordt en het boeten dat we het kunnen plukken? Ja, mensen hebben er trek in en ook in de winter. Ja. En als wij zeggen nee, je mag het niet, dan zeggen ze nee, dan zoek ik wel iemand die het wel kan verkopen aan me in de winter. Dus de meesten thuis die willen dat zo graag dat je hem er wel onvoldwan mat eigenlijk als leverancier. Ja. Maar is dat niet hartstikke duur? Want het komt overal waar je heen
Ja. Hoe kan dat dat uitkent? Kijk, wij halen niet voor 4 doosjes pompoenen gaan we niet naar Afrika toe. Of dat doen we niet op de post. Wij halen een hele container binnen. Allemaal dezelfde. Want wij hebben heel veel verschillende klanten. Ja. Het ligt in supermarkten, het ligt in restaurants, het ligt in bedrijfskantines. En al die mensen bij elkaar die hebben heel veel nodig. Dus we kunnen een container chockvol met 1 product stoppen. Of bijvoorbeeld een teler, of in een dorp zijn verschillende telers die bepaalde producten telen. Ja. Dat we dus complete containers vol hierheen halen. En dat wordt hier weer in deeltjes verkocht. Dat het toch allemaal heel vers bij mensen komt, omdat het allemaal heel snel gaat. Maar dat lijkt me een gigantische organisatie. Dat is een enorme organisatie, ja. Dan word ik niet afvragen, hè? Want we zoeken nou fruit uit Colombia en uit Spanje en overal wij. Hoeveel van het groente en fruit wat wij eten komt dan gewoon uit Nederland? Als je kijkt wat een mens totaal eet aan fruit, gewoon het hele jaar door, dan komt er wel het grootste deel uit Nederland. Omdat het gewoon veel voordeliger is en mensen dat graag hebben. Ja. Want er liggen natuurlijk heel veel bijzondere dingen hier. Zoals blauwe bessen in een bakje uit Chili. Maar bijvoorbeeld in de zomer kan je gewoon blauwe bessen uit Nederland eten. En dan worden ze veel meer gegeten omdat ze veel goedkoper zijn. Dus in de winter eten we eens meer boetenloos groente en fruit als in de zomer? Ja, in de winter zeker, ja. Want in Nederland groeit niet zoveel, of kun je niet zoveel eten in de winter. Dat zijn bewaarproducten. Boerenkool, spruiten, aardappels. Ja. En wat appels en peren uit de opslag. En dat is het wel zo'n beetje. Dat is het wel, ja. Dus, deze appel komt niet samen van die beer. Nee, deze appel had al een hele reis over de vooruit maken. En dan is het toch wel bijzonder dat hij hier eindigt. Nou, zit lekker die stoel. Maar hier in het Natuurmuseum is toch net een toskedokter? Nee, er is in het Natuurmuseum geen toskedokter. Maar we hebben hier een speciale unit, die gaat ook bitten van besten. En ik kan hem daar wat meer over vertellen. Ja, want zijn beste tosken en meeske tosken heel verschillend? Nou, ze zijn wel heel verschillend, maar er ben ik sommige besten die eten ik alles, krijg als meesken. Want meesken die eten groente en die eten vlees. Nou, er ben dus ik besten die doen dat. En dat neem je omnivoren. Daarnaast heb ik besten die eten alleen nog vlees, dat zijn carnivoren. En je hebt besten die eten alleen nog planten en dat zijn herbivoren. Hier heb ik bijvoorbeeld een hinder en die eet alleen nog maar gas. En hij eet natuurlijk ook hee en kaal, maar met deze scherpe voortasken kan hij heel goed het gas uitbieten. En als hij dat dan opeet, kan hij hierachter met deze plooikiezen kan hij dat gas heel goed vermalen. Dus zijn gebit past heel goed bij het voer dat hij eet. Nou, dan hebben we hiernaast een leeuw, dat is een vleesieter. En die heeft hele scherpe hoektosken. En met die scherpe hoektosken kan hij het vlees auskworren. Maar hij kan dus ook een prooi deermeidje. Nou, dan hebben we dus ook nog allesieters. Nou, een aap is bijvoorbeeld een allesieter of een barig. Nou, dan heb ik een meeske, die eet dus ik alles. Kijk, als een aapje kan aan het gebit zien dat het best wel proteopico liekt. En het is eigenlijk een combinatie van een plantenieter en een vleesieter. Dus je hebt al je verschillende soorten tosken en kiezen. En het is eigenlijk een combinatie, dus daarmee kan je heel goed alles eten. Nee, dat mag je net stemmen, want dat is nog geen 18. Maar de grote mensen die hadden maar wat druk mee, want het is weer verkiezingstijd. Het is tijd voor provinciale statenverkiezings. Hast je enig idee wat het inhoudt? Nederland moet bestuurd worden, anders wordt het een bende. En daarvoor hebben we de oerhiet, de overheid. De oerhiet is altijd aan het werk om te bedenken hoe het mat moet slaan. De veroordom is altijd van alles. Steden willen nieuwe huizen bouwen, dorpen willen een nieuw voetbalveld, bedrijven willen een nieuwe dik voor de vrachtauto's. En zo is er altijd wel wat toen uitdacht worden moet. Dat doet de oerhiet op 3 niveaus. In de gemeente, dat is vaak net groter als een handjevol dorpen en steden.
De provincie, daar hebben we 12 van in Nederland. En in het land. Het bestuur van het land zit in Den Haag. In de Tweede Kamer. Vorige keer had Schenken hoe het land bestuurd wordt. Eén keer in de 4 jaar mogen alle Nederlanders boven de 18 jaar stemmen op een politieke partij. De politieke partijen leveren de meesten voor de Tweede Kamer. Hoe meer stemmen, hoe meer meesken zo'n politieke partij in de Tweede Kamer krijgt. In de Tweede Kamer worden een paar meesken uitzocht om met nieuwe plannen en wetten te komen om het land te besturen. Dit binnen de ministers. De ministers moeten haar wetten die ze bedenken weer voorlezen aan de Tweede Kamer. En die Tweede Kamer die besluit uiteindelijk als de wet ingevoerd wordt. In de provincie werkt het eens correct zo. Alleen nog de naam binnen wat oors. De Tweede Kamer, dat heet hier de provinciale steden. En de ministers, dat nemen wij hier deputeren. De meesten van de provinciale steden komen alle jaar uit een politieke partij. Deze weken stemmen wij dus de meesten uit die politieke partijen die naar de provinciale steden gaan om die plannen te maken voor Friesland. En dan gaat het correct dus in de Tweede Kamer. De provinciale steden stellen een paar deputeren op. Zij moeten maar voorstellen komen van Friesland. Provinciale steden besluiten dan als ze die voorstellen wel of net goed vinden. Maar omdat de meerderheid van de provinciale steden de deputeren steunt, slaagt dat meestal op. Ik ga nog even een bericht van je. Melvin, Paulette en 2 maten van hem hebben een actie begonnen voor het Wereld Natuurfonds en de dierenbescherming. Melvin zit in groep 8 van OBS het parcours in Burgum en met zijn vrienden had er de hele krokusvakantie druk geweest om flessen in te zamelen en om spullen te verkeerpen. Alle jaar voor het goede doel, de beesten. De actie rit nog even terug, dus als je Melvin helpen wordt, kan het nog altijd. Beesten zijn een drukke soort in Aquazoo in Ljouwert. Dat is vers volgens West. En onder mij snij 6 maart ben ik een hele protte beesten te zien, maar ik alle jaar luchtjes. Dus dan nemen de midwinter lichtjesroute. Wij hier op internet zien dat hier een soort lampion tocht weer, een rondleiding. Dus we ben hier even heen gaan. En om alle dieren te beschermen en alle lampjes te beschermen. Hele veel beesten en alle mooie lampions. Pinguïns kunnen ook best wel vliegen, alleen niet in de lucht. Ze vliegen onder water. Dan gebruiken ze echt als vleugeltjes. Ik heb 3 slangen gezien, vleermuis. Ik heb rode panda's of zo gezien. Kangoeroes. Een tijger, kleine. Een walibi, dacht ik. Een hagedissen. En we hebben ook hele mooie lampions gezien. Ja. Draken, blommen, zwan. Er binnen een hele protte Aziatische lampionnen te zien langs de route van het park. Het waren op elk paadje wel een paar verschillende. Het waren niet allemaal dezelfde lampionnen. De blom ging van heel breed naar heel liet. En dan ging je omhoog. Als je er langs loopt is het al heel gezellig. Qua verlichting en dan alle kleuren. Alle lichtjes en vooral de zwanen en de pauw. Want de kleuren vond ik heel mooi. En de zwanen die gaven heel erg mooi licht. Ze leken net echte zwanen en er zaten nog allemaal lichtjes in. Ik ken bij mij rennen met de vergezen rondleiding Beesten in het donker. En daarom is het park rond de 6 maart extra lang open ontzien door de jongens. Het was een mevrouw die vertelde over alle dieren, wat ze aten en wanneer ze jonkies krijgen en zo. Als nachtdier of dagdier. Hoe beesten leven en wat ze eten en zagen. En hoeveel ze ervan hebben. En als er een vraag is, dan kun je de vraag stellen. Als je nooit vragen stellen willen, dan zou ik zeggen: net stinnen, erhinnen. Dat was de schaar. Mijn naam is Robert van Boksel. Ik speel bij Cambuur. En dit is een oefening die heel veel voorkomt in de wedstrijd. Waardoor je je tegenstander op het verkeerde been kan zetten. Er is wat aan de hand met Tricky. Vorige keer zei je hem het coach van Cambuur, maar die werd kwart en hij verkocht aan Eindhoven.
En nu is Robert van Boksel zwier blessure rekken, kwart nadat hij deze truc zijn liet. Hij maait het hele seizoen geen wedstrijd meer spelen. Het wordt dus heel tijd moeilijker om mensen te vinden van Tricky. Hopelijk gaan we na je weken weer in. Dit weer al even deze keer. Na je weken ben ik er weer, na je weken bestoten weer, na je weken check ik je weer. Houdo!